Afgelopen zaterdag ging de eerste Drive for Life van start. Op het circuit van Raceway Venray organiseerde Ruby & Rose een bijzonder evenement. Ruby & Rose zet zich in voor wetenschappelijk onderzoek naar gynaecologische kanker. De stichting heeft sinds de oprichting in 2007 al meerdere geldinzamelacties georganiseerd. 1 keer per jaar is een golfevenement met bekende Nederlanders. Het evenement Drive for Life werd voor de eerste keer georganiseerd. Ik kwam familie Maassen tegen, hier van Raceway Venray. En die hebben natuurlijk een prachtige locatie, een geweldig circuit. En die boden mij de kans eigenlijk om hier iets te organiseren. Dus ja, dan denk je meteen aan auto's. Dus vandaar eigenlijk die rally en die race, de adrenaline en ja, het sportieve element wat hier aan zit. Bestuurslid Gladys van den Munkhoff heeft zelf ook een aantal jaar geleden gynaecologische kanker gehad. Zij weet hoe belangrijk het is dat er meer onderzoek naar de ziekte wordt gedaan. Nou, als ik je vertel dat er ongeveer 1100 vrouwen per jaar, meisjes en vrouwen, dus onze dochters, onze moeders, onze zussen, net wat, eierstokkanker krijgen. En van die 1100 sterven er 900. Dus dat is een schrikbarend getal natuurlijk. En er is wereldwijd nog geen voorstadium gevonden van eierstokkanker. En professor Leon Massugo, dus hij is verbonden aan het Radboud Universiteitsziekenhuis, die is met name gefocust op onderzoek op eierstokkanker. Om in ieder geval dichter bij een uitkomst te komen, zodat er over een aantal jaren daar niet meer zoveel vrouwen aan hoeven te sterven. Er deden in totaal 30 teams mee aan de rally. Bijzondere deelnemers waren Ad en Rian Schellekens. Zij deden als enige twee mee op een motor. Nou, de rally was fantastisch. Wij hebben de eerste helft gedaan en die hebben we volgens mij 2 keer gedaan. Dus het roadbook was in hele kleine lettertjes. En ja, qua leeftijd kan ik natuurlijk niet alles meer lezen dan. Maar we hebben het gehaald, dus het is gelukt. Rian heeft zich al eerder ingezet voor Ruby & Rose. Samen met haar man heeft ze een wereldreis gemaakt waarmee ze geld inzamelde voor de stichting. Rian heeft haar eigen redenen om zich juist in te zetten voor dit doel. Sowieso omdat ik zelf vrouw ben. En ja, via mijn familie, een nichtje van ons, die heeft die ziekte gehad. Maar ik ken wel meerdere mensen die daarmee geconfronteerd zijn geweest. En dat heeft me zozeer aangegrepen. En toen leerde ik Ruby & Rose kennen via Ingrid Verboom. En dat sprak me heel erg aan. En toen gingen wij die wereldreis maken. En dat was voor mij meteen uitgemaakte zaak dat wij daarvoor gingen reizen. Dus, Ook Theo Nabuurs, beter bekend als Mental Theo, zet zich in voor de stichting. Hij heeft ook ervaring met de ziekte in zijn directe omgeving. Een vriendin van me is overleden aan kanker. En die was in de laatste maanden heel erg bezig met de rest van haar leven na haar dood. En zeiden we, ja, ik moet hier nou nog iets doen, weet je wel. We moeten iets zien te organiseren, te regelen. En toen kwam die stichting Ruby & Rose naar voren. Toen zei ze, nou ja, kun jij proberen gewoon om dadelijk al tijdens de crematie gewoon geld op te halen voor Ruby & Rose. Dat vind ik een hele goede stichting, daar wil ik me voor in gaan zetten. En ja, als het dan mogelijk zou zijn, daarna, dat er leuke dingen worden georganiseerd. Nou ja, dat gaf mij wel de reden om te zeggen, nou ja, als ik iets terug zou kunnen doen voor haar, dan doe ik dat, weet je wel. Dus inmiddels al, weet ik hoe lang het is, doe ik dat met heel veel plezier. En bij ieder evenement wat we doen voor Ruby & Rose, denk je aan haar en aan al die andere mensen die dus te maken hebben met gynaecologische kanker. Wat natuurlijk vreselijk is. Er was zaterdag een heel dagprogramma. 's Ochtends werd de rally gereden en 's middags konden de mensen instappen in een BRL-wagen of Dakar-truck. Theo Nabuurs was gevraagd om als reporter een verslag van de dag te maken. Dus ik ben met een cameraman onderweg om allerlei quotejes op te nemen. Dus om ja, hoe is de ervaring, maar ook waarom doen mensen mee. Vaak hebben mensen die meedoen een nare ervaring die te maken heeft natuurlijk met kanker. Wat ook een beweegreden vaak hebben zeggen, nou, ik draag een extra steentje bij, weet je wel. Met een bepaalde emotie doen ze mee. Dat is eigenlijk heel erg mooi. Enerzijds geld binnenhalen voor het goede doel, voor onderzoek. Wat Leon Massugo doet, de professor van het ziekenhuis, die dat waanzinnig goed doet. En dat vertrouwen en dat hele team wat dan gekweekt wordt. Dus heel die familie van Ruby & Rose en die mensen wordt steeds groter. En die helpen elkaar en dat is echt heel erg mooi. 'S Avonds was er nog een avondvullend programma met een bijzondere muzikale act. En naar schatting is er zo'n 10.000 euro met het evenement opgehaald. Eind deze week wordt het exacte bedrag bekendgemaakt. Vandaag is de expositie over Maria van Wenen geopend. Deze tentoonstelling bestaat uit een 60-tal krijttekeningen.
Vandaag legden de vrijwilligers van het Museum van de Psychiatrie de laatste hand aan de tentoonstelling. De expositie vindt plaats in de oude centrale keuken achter de kapel op het Vincent van Gogh-terrein. In de oude keuken is een deel ingericht met de tekeningen van Maria van Wenen. Maar wie was zij nu eigenlijk? Maria van Wenen was een mevrouw die geboren is in Oostenrijk. Maria van Wenen hebben wij ze genoemd. Het is een pseudoniem eigenlijk, want ze had een andere naam. Ze is in de loop van de jaren naar Nederland gekomen, is in Nederland gehuwd. In Den Haag heeft ze in ieder geval gewoond, dat weet ik er wel van. Rond 1980 of ergens in de buurt is ze overleden. En in de loop van de tijd heeft ze via de psychotherapie en een bevriende arts, een bevriende priester, deze tekeningen vervaardigd. Tijdens therapieën merkte Maria van Wenen dat zij haar gevoelens beter in tekeningen kon uitdrukken dan in woorden. De tekenares heeft waarschijnlijk een moeilijke tijd in de oorlog meegemaakt, iets dat ook veel invloed heeft op het grote onderwerp angst in haar tekeningen. Dat is een van de hoofdthema's die in heel veel tekeningen terugkomt. Angst voor het onbekende, angst voor het grote, het ongrijpbare in feite. Dus dat zie je in heel veel tekeningen, zie je dat terug. Nadat de tekeningen lange tijd op de zolder van een priester hadden gelegen, kreeg een psychiater, die nu verbonden is aan het Vincent van Gogh, de kunstwerken in handen. Hij overhandigde deze aan het Museum voor de Psychiatrie. Zij zijn blij met de tekeningen. Het is namelijk bijzonder werk met een diepere laag. Je moet echt goed kijken naar de tekeningen om te begrijpen wat ze precies bedoelt. Gelukkig worden we ondersteund doordat zij bij een 40-tal tekeningen, denk ik, tekst ondergezet heeft wat zij precies bedoelt met die tekening. En dan kan ik je vertellen dat het nog moeilijk is om precies te begrijpen wat zij bedoelt. Maar zeer de moeite waard in ieder geval om te kijken hoe ze het beleefd heeft en wat het mogelijk voor jou kan betekenen en wat het voor haar betekend heeft. Maar wat vindt u er zelf van? Ja, ik vind ze zeer bijzonder. Ik vind het ook een prima mogelijkheid voor een cliënt om op die manier zich te kunnen uiten. Kun je het niet mondeling, nou dan kun je het in dit geval mondeling, maar ook vooral ondersteund met tekeningen die vertellen wat jij voelt, wat je denkt, wat je beleeft, wat je achterland is. De tentoonstelling is elke woensdag, zaterdag en zondagmiddag geopend tussen 2 en 5. Op woensdagen zijn de tekeningen ook 's ochtends van 10 tot 12 te bezichtigen. De expositie loopt in ieder geval tot 8 december.